Stanislav. Is ook maar een naam. Zoals vele anderen. Een naamwoordje. In het begin. Voor het begin was er niets. Er was geen licht, er was geen duisternis. Eenvoudig genoeg, er was gewoon niets. Toch, niets was. Het was. En vanuit die ondenkbare en onbeschrijfelijke niets ontstond iets. En het groeide, en het groeide in het donker. En toen het licht aanschouwde, riepen de aanwezigen Branislav. Regels en normen stonden al vast. Hij moest zich aanpassen, rollen spelen in deze chaos. Ik wilde niet. Branislav moest en zou. En al die pretenties en dromen, voorstellingen en illusies. Een kind, een puber, een zoeker, een vader, een man, een cameraman, een regisseur van eigen leven. Schilder van het zelfportret. En alles gaat voorbij, Branislav en al zijn illusies. Een droom genoemd werkelijkheid. En ik? Ik werd een keer wakker toen Branislav stierf. Hij was dood. En ik was gewoon. Sindsdien weet ik dat Branislav niet bestaat. Want hij is ook maar een droom. Ik droom mezelf dat Branislav heet. En ik ben ik die ik ben. Altijd was en altijd zal zijn.